Ik ga doen, Peter. Ik wil het eerst even tekenen en daarna doen we het op de grafieken. Ja? Ja. Dus die heb ik niet nodig. Dus laten we beginnen met trendcorrectie, denk ik. Dat is Ja, wat. dus Of hoe dat je trouwens, wilt. maakt me. Ja, nou goed, maakt mij niet uit. Wim, jij hebt de Maar leiding. Sorry, sorry. het is eigenlijk. Het punt is, ik vind trendcorrecties zijn eigenlijk geen eenvoudige. Nee. Waarom zijn die niet eenvoudig? Dat is omdat er ook veel slechte zijn. Nou, het is moeilijk, vind ik, om te bepalen wanneer is die klaar? Wanneer is die uitgecorrigeerd? Snap je? Dat vind ik Ja, moeilijk. Dat want maakt hem moeilijk. ja, dus hoe ik zal even uitleggen hoe ik naar de markt eigenlijk kijk. En ik doe dit op één grafiek. En bij mij, ik ga nu heel even tekenen. En ik zeg bijvoorbeeld, deze lijn, dat is mijn eerste dimensie. En ik zal hiervoor de rode nemen. Dit is mijn tweede dimensie. En dit is de EMA 20. En dit is de 110. En de reden waarom dit de 110 is, is omdat het 5,5 keer groter is. En dat dat eigenlijk ook de EMA 20 is, maar in Ja, een dimensie erboven. dat is een Dus higher degree. Ja, hoger tot daar tijdframe. zover. Prima. Nu, we weten allemaal hoe dat markten werken. En eigenlijk, en dan zal ik hierboven nog in het klein even tekenen. Als je hier een EMA 20 zou hebben, dan heb je heel vaak als een markt beweegt. Dat die, als die in een trendfase is, blijft die aan één kant van die EMA 20, min of meer. Hè? Ja, Zo. de prijs, ja. En dan doet hij dit zo ongeveer, tot een bepaald moment het dit doet. En dan is het game over. Voor mij. Dan is er geen trend meer. Oké, nu. Wat ik natuurlijk probeer te doen, is deze raakpunten te treden en dat zijn de correcties. Nu, er zijn een aantal voorwaarden die ik daarvoor wil vervullen. Ik ga even, doe dit even weg. En nu zie je natuurlijk, Peter, onmiddellijk het voordeel van hier twee te hebben in dezelfde, op dezelfde chart. Want dat wil dus eigenlijk zeggen dat wanneer ik correcties heb op de EMA 20. Zo dat ik die kan handelen. Maar wanneer ik correcties heb die dieper komen tot op de 110, dat ik die ook kan handelen. Oké. Nu komt natuurlijk de dingen, de kikker. Hoe ga ik ermee om, hoe zal ik zeggen, nog een kleine, hoe zal ik zeggen, garantie. Is een sterk woord, maar een klein extra signaaltje krijg om op die 20 toch in te stappen. Want ik vind persoonlijk dat de signalen op de 110 sterker zijn dan op de 20. Ja, ik snap het. Want het probleem dat ik zou kunnen hebben hier is het volgende: dat hij hier gaat, daar, en dat hij dan in één keer boom terug naar beneden komt, nog even naar boven, dan boom nog eens terug naar beneden en zo verder. Juist, ja. Nu, hoe probeer ik dat op te lossen? En ik zal dit even hier tekenen met kaarsen. Dus laten we zeggen dat die kaarsen allemaal naar boven gaan. Zo mooi, range bars. En dan op een bepaald moment komt die terug naar beneden. En dan zou je kunnen zeggen, hier, ik koop hem. Ik zou nog een beetje wachten. Wat ik dikwijls doe, is wachten tot die nog even terugkomt. En dan bijvoorbeeld een nieuwe triade gaat vormen die net ietsje hoger is dan de vorige. Dus dit is de eerste triade. Ja. En dit is de tweede. Die pak je. En die pak ik. Waarom? Hey, niks is zeker, hè, Peter. Maar Nee, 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 nee. Een stukje extra bevestiging. ja, het is gewoon het feit dat hij door deze triade net ietsje hoger te maken dan deze triade, hij mij eigenlijk op dit moment wil zeggen, ik wil niet dieper gaan. Begrijp je? Ja, eens. Oké, okay? Goed. Dit tot daar. Nu, ik ga even terug naar achter. Zo, nu.
Bij de 110 vind ik, heb je veel mogelijkheden. En dat wil ik even uitleggen. Wat ik een van de mooiste signalen vind, is eigenlijk wanneer je iets te ver corrigeert. Ik verklaar mij nader. Dus wanneer je bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, hij komt naar hier, en dan komt hij terug, maar hij valt er zo een beetje onder. Ja. Nu, dit heb ik zeer graag, want als hij hier niet doorgaat, maar hij komt terug, dan is dit voor mij een entry signaal. En gebruik je dan een triade als entry, of is het de doorbraak door de 110? Drie mogelijkheden. Er zijn drie mogelijkheden. Dus als ik dit zou in kaarsen tekenen en het zou zoiets geven. En dan gaat hij terug erover. Dan wacht ik tot er één kaars volledig vrij boven de EMA 10 staat. Ja. En als die bevestigd wordt of uitgenomen wordt, dat is de entry. Dat is de eerste mogelijkheid. Ja. De tweede mogelijkheid zou zijn, wanneer je een triade zou krijgen hier, die boven of zelfs met het onderste leg op de EMA 10 ligt, maar de eerste triade die te nemen. Ja. Dus tweede mogelijkheid. Indien je zegt, nee, dat is te vroeg, en dan heb je nog altijd de derde mogelijkheid. Dat is dat die doorgaat. En dat je wacht, tegen dan zal de EMA 20 hier, die zal waarschijnlijk al wat gedaald zijn. Ja. En dat je dan eigenlijk zegt van, wacht op de eerste correctie op de EMA 20 om dan in te stappen, begrijp je? Ja. Dus de truc is natuurlijk, het is altijd hetzelfde, hè Peter? Hoe sneller je erin gaat, hoe meer kans dat je te vroeg bent, maar hoe groter het potentieel. Ja. Want als je daarin stapt, hier, ben je vaak iets vroeger en is dus het winstpotentieel groter. Ja. Ja. Dus zo doe ik het. Ja. Nu is er nog één zaak die voor mij, en die is het allerbelangrijkste voor mij. En ik ga nu alles wegdoen. En dat is, de interessantste correcties voor mij zijn degene die, enfin, hoe zal ik zeggen, zijn jonge trends. Dus, ik spreek altijd over progressies en regressies of bewegingen en correcties. Dus hoe dat je wil. Ik leg het even structureel uit. Hè. Kijk, wacht, dat is niet juist. Laat ons dit nemen. Kijk goed. Laat ons zeggen dat de markt naar beneden komt. Kom naar beneden. En dan zeg ik van, op een bepaald moment maakt die geen lower low meer. En maakt die een higher high. Dus ze zeggen, hij neemt deze uit. Zie je dit? Ja. Dit is voor mij het begin. Dus, ik ga er dan vanuit dat, als die hierboven is, dat dit eigenlijk de eerste progressie is. Ja. En als die corrigeert op een van de EMA 20's of 110 en gaat dan omhoog, dan zou dit het mogelijke begin kunnen zijn van de tweede progressie. Ja. Dat is degene dat ik wil. Dat is voor mij de beste. Ja, ja, dat doe ik nu precies hetzelfde, Wim. Ja, oké. Okay. Ja. Ja. En ik zou nog akkoord zijn met een derde progressie. Dat heeft dan meer te maken met de analyse. Hoe dat in mijn analyse past. Maar die wil ik ook nog nemen. Van het moment dat het ouder wordt dan de derde progressie, Peter, dan is het voor mij twijfelachtig. De enige omstandigheden waar ik dit echt overweeg om die te handelen, is bij markt open. Dus 's ochtends, laten we zeggen, tussen 9:00 en 9:30, of in de namiddag tussen 3:30 en 4:00. Sorry, even. Nee, geen probleem. Ja,
Ja, sorry, even het laatste, de laatste dus, minuut heb ik gemist. Dus het punt is eigenlijk, als dit... Ja, ik ga het even wegdoen, wacht even. Hè. Even wissen. Dus als ik dit bekijk als een trend... Ja. Dan zeg ik eigenlijk... Dit wil ik handelen. Dit kan ik niet handelen, want dat kan ik nooit zien op voorhand. Dit wil ik handelen. En vanaf hier wordt het al twijfelachtig. En alles wat dat hier is, eigenlijk handel ik niet. Dus ik wil ze jong, ik wil ze vroeg hebben. Ja, ja, ik neem zelf de eerste twee in de richting. En dat is het. Ik denk dat het een heel verstandige keuze is. Ja. Ja, omdat het is natuurlijk schematisch, enfin ook statistisch heb je grote kans. De enige moment waarop ik hier echt een uitzondering maak, is eigenlijk... wanneer ik bijvoorbeeld hier dit 15:30 of 35 zou zijn in de namiddag. Ja. En dan weet ik dat er vaak beweging is. En dan wil ik het gerust proberen. Dan, ja. Dan stoort mij dat niet. Maar als het onder normale omstandigheden is, dan, nee, dan wacht ik eigenlijk liever tot de markt terug in een zijwaartsfase komt. En dan opnieuw begint. En dan begint het terug van nul. Dan begint het terug van begin, hè? Ja, ja, ja. En zo ja. Doe ik dat eigenlijk, Peter. Ja, ja, nee, helder. Oké? Okay? Ja, ja, duidelijk. Dus dat zijn de correcties, hè? Ja. Ja. Voilà. Nu, even de, wat had je gezegd? De continuation. Oké. Okay. De continuation voor mij is iets dat volgens mij vooral beter gehandeld wordt met bewegingskaarsen. Omdat... Wanneer je een impulsbeweging hebt in de markt, zelfs als je op 1 minuut treedt of op 5 minuten, dan krijg je heb je van die kaarsen van 1 minuut. En dan in 1 keer, paf, heb je zo'n kaars. Ja. Dan heb je zo'n impulsbeweging. Ja, en dan, sorry, maar daar zijn we niks mee. Want als je zoiets ziet, hoe stap je daarin? Gaat niet. Met bewegingskaarsen is dat anders. Want bij bewegingskaarsen, die zal ik in het rood tekenen, zou dit geven. Die zijn allemaal even groot. Dan draait dit en akkoord, dit gaat heel snel. Maar je zou onderweg in een situatie kunnen komen waar hij heel even twijfelt. Heel even aarzelt en dan verder gaat. Ja, dan moet je nog, ja, nee, dat snap ik. Maar dan moet je nog steeds snel zijn, Wim. Ja, dat is, dat is een duidelijke zaak. Ja, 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 ja. Goed. En koop jij dan market? Of doe jij gewoon bid? Of wat doe je? Hoe leg jij in? Indien het, laat me zeggen dat dit op 1 minuut zou zijn. En dan zou het natuurlijk... Ja, dan heb je tijd zat. Dan ga je waarschijnlijk aan de market moeten instappen. En het idee zou zijn eigenlijk van hier in te stappen. Daar ongeveer boven deze triade. Daar of daar aan de market. Ja, oké. Okay, of als je tijd hebt. En je doet dit. Als dit niet 1 minuut is. Maar dit is bijvoorbeeld 5 minuten. Dan ga je waarschijnlijk wel wat tijd hebben. En dan kan je daar mooi een stop buy order inzetten. Hè? Ja. Ja, maar met Renko of met een andere rangebar. Ja, dan moet je heel rap zijn. Ja, het punt is natuurlijk hoe groot is die range. Hè? Ja. Het is natuurlijk, je weet hoe ik dat doe. Ik correleer dat altijd. Ik correleer die range altijd naar de timeframe. Dus als bijvoorbeeld ik hier op 1 minuut zit en de volatiliteit is, pak nu 10 ticks, dan schakel ik hier naar iets dat 2,5 A 3 keer kleiner is of sneller is, wat nog behapbaar is. Dus ik zou hier dan treden met kaarsen die allemaal 4 tik zijn ongeveer. Begrijp je? Ja. Moest ik in 5 minuten wat trager gaan en het zou bijvoorbeeld het dubbele zijn, 20, wel, dan zou ik hier handelen met 8 bijvoorbeeld. Ja. Ja. That's it. Ja. Ja. Maar nu, nog een kleine... Hoe zal ik zeggen? Opmerking daarover. Het punt voor mij is dat ik die momentumstrategieën, dat je natuurlijk heel veel signalen krijgt, maar ook daar zeer selectief moet zijn. En bij mij komt altijd de
analyse op de eerste plaats. Hè? Die fameuze price action analyse. Wanneer treed ik en wanneer treed ik niet? En in welke richting? En hoeveel plaats heb ik nog? Dus dat is één. En de tweede is bijvoorbeeld, als ik zeg maar wat, hè? Als ik een top heb en hij gaat naar beneden. En hier begint de impulsbeweging, heel snel bijvoorbeeld. Ja. Dan wil ik nog instappen voor deze high, Peter. Dus als ik hierna een aarzeling krijg, na deze top, dan doe ik het niet meer. Nee. Dus ik moet hem in dit gedeelte hebben. Oké? Ja. That's it. Ja. Dat zijn eigenlijk de enige, hoe zal ik het zeggen, condities voor de momentum. Dus ook daar is het weer be early. Zien dat je er vroeg bij bent. Begin van de beweging. Ja. Ja, dan kom ik op de derde beweging, die dan een support-resistant test is of een breakout uit een soort van box of kleine range. En ook daar opnieuw, die ga ik alleen treden wanneer die passen in mijn analyse. Ik leg dat even uit. Neem bijvoorbeeld dat ik een trendkanaal getekend heb dat zo is. In welke dimensie dan ook, welk instrument dan ook. Ik zie deze beweging. En ik zie deze beweging, waarom? Want de markt loopt zo. Om het nu maar heel schematisch voor te stellen. Ja. Nu, die breakouts of die tests of wat dan ook, alles hangt ervan af waar die liggen, Peter. Als ik die bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, hier zie liggen. No way, hè? Handel ik niet. Maar als die hier zouden liggen, en die breekt uiteraard in die richting, dan zeg ik, go, die doe ik. Ja. Moest die hier naar beneden breken, die zou ik nooit doen. Begrijp je wat ik wil zeggen? Ja. Ja. Dus daarom is ook die analyse zo belangrijk bij mij, omdat de plaats waar het ligt, is voor mij veel belangrijker dan het signaal aan zich. Ja. Ja, goed. Nu, het enige wat ik ook daar nog van wil meegeven is, hoe treed ik dan? Dat heb ik, geloof ik, ik had jou een video gestuurd, geloof ik. Ja. Daar leg ik dat ook in uit, omdat het probleem met deze breakouts, met die testen is, dat die vaak niet lopen. En dat heeft, waar heeft dat mee te maken? Omdat professionals vissen die orders af. Mensen leggen die orders daar op voorhand in, wat heel dom is, want iedereen ziet die liggen, dus dat is niet slim. Dus wat doet je eigenlijk? Allee, dat is de enige veilige manier, laat mij zo zeggen, beste manier om dit te doen. Dat is wanneer je een soort van range of box of wat dan ook hebt, en je wilt die naar boven handelen, dat je wacht tot die is uitgebroken. Dus dit was de box. Ja.